Heb je nog ideeën opgedaan voor je jubileumconcert? Nee, ik heb heerlijk genoten van mijn rust. En ja, we vallen nu gelijk weer met de neus in de boter. We hebben het mooie weer meegenomen, dus wat willen we nog meer? Ja, goed, ja, nogmaals met 10-jarig jubileum. Wat we op 28 november zullen gaan vieren. En de kaartverkoop is inmiddels gestart. Dus de mensen kunnen natuurlijk ook op mijn website kijken voor meer informatie omtrent de kaartverkoop. En ja, we gaan er een heel gezellig feestje van maken. Maar voordat het zover is, dan hebben we nog zat te doen. Ja. Ik heb altijd al gezegd, ik laat alles op me afkomen altijd. En ja, we werken gewoon heel rustig lekker naar die datum toe. We zijn wel heel druk bezig, heb ik natuurlijk al wel vaker verteld, met een heel nieuw album. Wat we dan ook gaan presenteren. Dus ja, er komen ook weer heel veel nieuwe liedjes aan. Wat natuurlijk straks ook weer op DVD zal verschijnen. De clips zijn uiteraard weer bij jullie te zien. Dus ja, we blijven gewoon lekker bezig. En ik zeg, we moeten gewoon genieten van iedere dag. En ja, ieder moment eigenlijk wat je mee mag maken. En zoals hier vandaag weer. En alles wat er voor de komende tijd eigenlijk op de planning staat. Ik heb er weer ontzettend veel zin in. Ik ben lekker uitgerust van de vakantie. Dus ja, we gaan weer flink er tegenaan. Zullen we afspreken dat we gewoon de volgende keer weer een anekdote doen in die 10 jaar? Ja, laten we maar doen. Heel gezellig.